Dat is mooi. Ja. Serieus? Even voor de staan. Ja? Is je oké? Ja, helemaal. Nee, dat is niet. Jij doet dit allemaal niet. Laat ik nog wat achter. Hier dan mag ik 2 dagen. Ja.
is het vraag met dat. Dus dat prima. Ik zeg maar dat het gewoon mensen die ook de zeven dus van leren. Hij is inmiddels verhuisd, ik weet niet waar. Hij zit niet meer in Rotterdam. Ik weet niet meer. Ik weet niet, hij daar moet dat veel meer. En ik was heel leuk. ja, van de collega. Ja, dat scheelt wel. Ja,